Nogmaals goedenavond, dames en heren, sportliefhebbers. En nogmaals hartelijk welkom hier in het Armomeelde Stadion. Vandaag de zoveelste verlieswedstrijd voor Koninklijke Voetbalclub Dessel Sport. Vandaag hadden we de wedstrijd tussen Dessel en Roeselare. En om even een resume te geven, zullen we eerst het woord geven aan de bezoekende trainer Sergi Serebrennikov. Ah, Wim de Korte, sorry. Ja, het is niet dat men nu vernedert met Sergei te noemen, maar goed. We kunnen eigenlijk kort zijn, het was een wedstrijd. We wisten dat het geen mooie wedstrijd kon zijn vandaag. Een beetje druk op de ketel, zeg maar. Twee ploegen onderaan in het klassement. Het belang van een driepunter wordt groter en groter. Hoe langer dat die wegblijft, hoe dichter dat eigenlijk ook bijkomt. En voor gans Roeselaar, voor de volledige club, is dit vandaag voor ons een geweldige opsteker, vind ik. Als je de partij bekijkt, komen we snel tot een kans. We ontsnappen bij een doorbraak op de lat vroeg in de wedstrijd. En dan komen we op een hoekschop, een beetje ongelukkig 1-0 achter. En een ploeg die het al mentaal niet vrij breed heeft, zeg maar. Dat die kan terugknokken in zo'n belangrijke wedstrijd en op 1-2 kan komen en dat resultaat naar zich toetrekken. Ik denk dat voor iedereen die met de club begaan is, van speler tot medewerker tot bestuurslid, dat dit ook het bewijs is dat het altijd nog kan. Dat hoe negatief men het ook benadert, dat mentale weerbaarheid toch altijd ergens te vinden is. En dat hebben wij vandaag getoond. Dank u. Ja. Het was voor beide clubs natuurlijk de match van de waarheid. En even ook het woord aan onze trainer Guy Breipoels. Ja, als ik zie de ganse wedstrijd bekijk en wat je de eerste kans wat zij krijgen, hebben wij volledig organisatie in elkaar. Kom 1-0 voor, krijg je toch 2-3 momenten om 2-0 te maken. Dan is er niks aan de hand tot het uur. Dan gaan we zo'n verschrikkelijke individuele fout begaan, wat iedere week altijd terugkomt en dat blijft terugkomen. Ja, dan kun je geen wedstrijd winnen. Dan komen we op 1-1 te staan, dan krijgen we weer twee mogelijkheden om 2-1 te maken. Scoren niet, dan komen we weer uit organisatiemomenten, dus maken zij 1-2. Maar je ziet, op het moment dat niks aan de hand is, gaat iemand in de fout, ja, en dan wordt altijd afgestraft. En als dat niet gaat verbeteren of gaat veranderen, ja, dan wordt het een heel moeilijke tijd.